Stop de navigatie.
400 meter de rotonde bij de derde afrit verlaten. De straat Abraham van Rijkenvoorselweg. De derde afrit nemen de straat Abraham van Rijkenvoorselweg. Rechtsweg afrijden. De straat Abraham van Rijkenvoorselweg. Afslaan de straat IJsselmontelaan. Nu links afslaan de straat IJsselmontelaan. Afslaan de straat Schaardijk.
Stop de navigatie.